Met de man gebruik de verstaan ook vast aan man flolo sani. Is dat toch? Want de tramai loki uitvoer daarmee jaru sai tapu. Aan bereken jongen jou oso. Daarmee bereken dan minanek. ACT Sungu, regering op regering, regering tap regering, maar toch bepaalde san, je ziet ook bepaalde san no is city. Nangayu. Ja, ego, sweetie. Ego boon aan jou. Ay, abong, ay go. Abos kopuf mif gister na mane na. Ko kraka a regering disi. Ma da ai, ma moro furu, op da ai wang, komoro assertief lekser na man. Sami trots voor Suriname dat akonder na puur natuur nog eigenlijk. 90% van mij naar natuur. Nu een nieuw president, Jennifer Simons, vermeldt internationaal dat nou op de biggie, maar voor de natuur, zeg maar. Dan hoop dat de man duel was aan de grondstof, aan de rijkdom van Kondre. Kuchara Kondre komt vooruit.